Nou, Willem van den Erenbeemt. Beetje lastig te zien met die wind. Nou, wel dat hij ook voor recht moet blijven zitten. Kijk, verschillen in de schouders. Oh ja. Dat heeft niet alleen met balans te maken, maar ook met te veel lengte willen pakken. Goed strak vanuit je derde positie werken. En niet proberen om over je knieën heen te willen klimmen. Want dan krijg je die disbalans voor. Maak dan aan de zijkant. Op het aanhalen, Willem. Want je trekt hem er een klein beetje uit. Wat best iets hoger aanhalen. En geen Amstel Dijkstijltje, alsjeblieft. Ritme houden. Niet stil zitten achter. Het Amstel Dijkstijltje zeg ik bewust. Omdat de hele familie van de Erenbeemt dit soort video's bekijken. Eigenlijk wel, ja.